Maar toen ik in het provinciehuis terecht kwam, voor mijn tweede baan dus in Friesland, toen werd ik letterlijk omringd door de Friezen. En dat was, dat was prima. Het was wel even schrikken, want er waren veel Friezen die vonden dat ik maar als de bliksem in het Fries ook nog moest spreken en dat ik sowieso het Fries moest verstaan meteen. Nou, dat was niet te eenvoudig. En ik vond dat het Nederlandse al moeilijk genoeg was geweest. Maar afgezien daarvan heb ik dat vrij snel overwonnen. En ik heb me meteen heel prima gevoeld. Ja. Nou, de Friese schoonfamilie, die is... Nou, ik kan me geen betere schoonfamilie bedenken, eigenlijk. Met open armen. Ja? Ja, echt met open armen. En dan... Ik vind dat ik ontzettend geboft heb met die familie. Ja. Ik heb ook andere schoonfamilies meegemaakt. En ook ontzettend leuk. Maar dit, als je het over het Friese spreekt, nou, fantastisch. Ja, ik ben thuis. Vindt Marina Friese gesloten? Nee. Niet in de zin van mensen waarmee je dan geen contact kunt krijgen. Absoluut niet. Integendeel. Dat is wat ik had gehoord. Dat hoor je in het algemeen van mensen uit het noorden. Van Groningers hoor je dat trouwens ook. Maar Friesen in het bijzonder. Zij kijken de kat uit de boom. En het duurt misschien even voordat je contact krijgt. Maar als je dat contact hebt, dan is het een echt contact. Dat is goed. En er is niet doen alsof. Wat je ziet en wat je meemaakt is wat je krijgt. Zijn er dingen waarover ze zich verbaasd heeft in Friesland? Nou, een apart ding is, maar dat is ook een cultureel verschil van een heel andere aard. Is dat het contact met mensen, het lijfelijk contact. Ik heb afgeleerd in de loop der tijd om mensen aan te raken. Dat is wel een heel wezenlijk iets geweest. In de loop der tijd, ja. En dat is iets wat men hier niet zo gauw doet. Je komt er niet aan elkaar. En dat deed ik dus wel. En maar toch maar niet. Geen misverstanden veroorzaken.